franco ta dood. marchita mes. Rozen en bloemen die verwelken. Mita bisti na bonita sina. Ik kleed ze zo mooi aan. Quanto mais Hoeveel te abo. meer u. Pese antor humanan, ya que Dios está misericordioso, me ta roga vosso para oferecer vosso mês como sacrifício vivo, santo e agradável. Essa é a maneira apropriada para servir Deus. Atende o versículo 2. E não laga a maneira de pensar do mundo aqui forma vosso. Al contrario, laga Dios transforma vosso e duna vosso maneira nova de pensar. Amen. E digo nós não laga Hij e maneira de mundo aqui forma nós. Laat de manier van denken van de wereld ons niet vormen. Quanto é passar a Bíblia escrever? Hoe lang geleden is de Bijbel geschreven? E mundo como está dentro tá De wereld waar ik in zat, Corda sunjawok. laat staan die van vandaag. Até que você vai transformar, desformar, tu sorte cos Als je weer verandert of misvormd door de wereld, Sub Facebook. ga maar op de Facebook. Facebook tá cara de gente. Facebook is het gezicht van mensen. Nanta cuebo, no? Pirabo leven já jou. que banda, no? Zet je van deze kant, Cambia a maneira de pensar. verander je manier van Tem um denken. versículo ganhabo, Kom met versen en liegen tegen ou jou ganha a mim. of mij. Que men nós podemos desviar mais ali, We mes. kunnen misleid Tá worden. pensando avisado, não lá que maneira de mundo formar. Dus daarom zegt hij, laat de manier van denken van Pero de lá wereld que u niet maneira de vormen. pensar, Maar de manier van denken, lá que Deus de uma boa maneira nova de pensar. laat God jullie een manier van denken geven. É coisa que nós está lesa com mira, com cota gente está dando nós pensa. De dingen die we lezen of schrijven, mensen geven ons dat. Bora me parar botar bai bombo assim que cana bombo. Zie je, je ging goed de goede kant op. Me quer saber, não te vai à igreja, você? Dan zeg je, ik denk, ik ga Não, niet me naar vai de na kerk. igreja, mas eu Ik tô ga niet tudo naar de ainda kerk. aqui, não me tá bai mais. Tu Iedereen também is- um come na minha casa. Ze zijn allemaal hetzelfde. Pero Deus diz, Maar God zei, você que tá bonita, wat is goed? Jesus diz, Jezus zei, templo da casa me tata vos na ciele maneira cueva de bandido. de tempel is een huis van mijn vader en jullie hebben het een rovershol gemaakt. Ah, você sabe que o inimigo tá que saca nós fez já que é quatro muralhas, né? Oi, bia bota entender, tá sabe quatro muralhas, né? Weet je waarom de vijand ons wil halen uit de 4 muren? Passou essa, Want hij weet, aqui tá casa de Deus. want hier is de huis Se van a God. mi cubo Als u en ik, começa uni, we verenigen ons começa alça samen nos boss, en we verheffen onze começa stemmen, alça alabança na Deus. onze aanbidding doen aan E God. flecha de aqui dentro sale pijl coete van de hier, padenha de Die gaat governo de helemaal tudo naar ele cambia na buiten vida. gemeten en verandert hun leven. Porque Maar hij wil pa a mi cubo dat u en ik vai pa fo, naar buiten gaan, cante fo assim em cos do na zingen show. daar buiten en alles show geven. Para nós quedar arriba su terreno, Dat we op zijn terrein Bebrati blijven, nós, zodat hij ons Cambia pas nos kan mente, geven, onze manier verandert, destruir nós. ons vernietigt. Anto laga, anto vergüenza para laga casa de Deus. En het is een schaamte om het huis Que van men God Deus te te laten. avisa, wak pa não queda sin bai. God zegt, zorg dat je niet je diensten niet nakomt. A homem tá laga, gente cambia mi mente de En lo dan que laat ik Deus mensen avisa. mij veranderen wat God heeft gezegd. Para me ver assim lo que gente. Om te doen wat mensen willen. Wak aqui. Kijk, Aqui tá casa de Deus. hier is het huis van God. Deus avisa para trás sua casa. God zei dat je in een huis bouwt. Bem sua casa, não Kom queda naar sin zijn bai. huis. Mas é costumbre de algum. Zoals de gewoonte is voor sommigen. Pero bem busque aqui dentro. Maar kom hem hier Aqui zoeken. dentro bo papia, Hier lo kan je que bo praten. papia ribacaia grita como está de necessidade, bom assim. Buiten Aqui kan je dentro dat si bo niet doen, llama na maar Deus. hier kan je Aqui tot bo bisa God Deus bo roepen. Hier kan necessidade. je God je nood Aqui bo bisa zeggen. Deus lo que Hier eu kan te je God meste. zeggen wat je nodig hebt. Aqui bo mira Hier dolor de bo kan je rumang. pijn van je buur of buurvrouw zien.
Ante que bate-nos, saca-nos van En hij casa de wil ons Deus. een pakslag geven en uit het huis van God zetten. Misa ko na kapte. Ik weet niet of jullie dat hebben begrepen. Que men eigenlijk nos está deshonrar a Deus. Soms geven we God geen eer. Deshonrar sua casa. En zijn huis ook. Mas nem costa coiquens. Zoals Casa het de Deus niks está is. coiquens. Tá quatro muralha. Het is 4 muren. Tá quatro muralha, uma Het is presença de vier Deus muren, está maar aqui de dentro. aanwezigheid van E God is glória hier. de Deus está De aqui glorie van dentro. God is hier. Compolaga nos trabalha força e alabança. Ja, Se we kunnen naar buiten compolaga. gaan en aanbidden. Pero nós sacamos e casa de Deus. Maar haal me niet uit het huis van God. Diabo que para nos tursar e De casa de duivel Deus. wil dat we uit het huis van God gaan. Anto pensa aqui com que tem. En wat gaat hij hier doen? Cuebeleon bar. Wat gaat hij hier doen? Een Pat kan leeuwenkuil of een bar? destruir boiú. Om je kinderen te Hace vernietigen? kiko lugar de café lá nós a mim não sabia quando é mesmo, você sabe? Ik weet zelfs die Deus dingen niet ajuda meer. me. God help mij. Hã? Passei lugar para poner película aqui dentro de mulher, Of su nombre, su een nu pa huis van boiú, pornografische ku dingen te bonito na laten zien. wak, En je kinderen, pa desformanan. om ze te misvormen. Mim pa bisa você sabe que eu pero Ik tá ben pode niet para rato gekomen que om tu ze sei. te zeggen, maar Que me de sta maneira stil. de mundo De que manier van desformanos. de wereld wil ons De misvormen. pensa. Om te Deus denken. diz, não lá que mundo desformanos, God zegt, pero lá laat que de- Deus transformar nos maneira Laat de de wereld pensar. ons niet misvormen, maar God ons vormen. Mi una mi tabai kasi Deus bang, passou Kinderen, nós ik tá ga naar het bang huis van God. Kom para adorar Deus. om God te aanbidden. Nós tabai para o rato delante de Deus, Om bise com stil te grande staan tá. bij God. Om te zeggen hoe groot Hij is. Antona mi bisabo, si En volante laat ik je una, zeggen, feiti que mané Als je baby je aqui, kinderen van kleins af, zoals deze baby, bem kasi Deus. in het huis van God, Lá que vai zonda school. laat Lá hem que naar tem de huis palavra de Deus. zondagschool gaan en het woord van God E horen. talanto hombre e mulher que estima Deus e teme Deus. Dan wordt hij een man en vrouw die van God luistert. Bom dia, bise manhã com Deus que Je eu moet duche hem- bendicionai. Bom dia, bise manhã com Deus que Morgen moet je bang, hem bom niet mira, zeggen, bom bang, não, bom kom, mira, je zondre moet não, gaan. passou mama mostrami, Moeder tata heeft me laten mostrami, zien, que vader heeft me Deus laten está na zien primeiro lugar. dat God op de Deus eerste su plaats casta is. camine honra. God zijn Deus huis su is waar casta je camine moet dunia eren. e Om alabanza. hem de aanbidding te geven. Al contrário, lugar nos para pouco a Integendeel, pouco assim aqui. als we Adorar stilstaan, Deus, Deus. God aanbidden, Dune sua alabanza, geef zijn tá aqui de nos aanbidding. porta Hier liber, kunnen we tá aqui de vrij mi po alza zijn. mi man, Hier tá aqui kunnen de wij mi po dune handen gloria. opheffen. Hier kan ik hem glorie geven. Balaga Deus de nossa maneira novo. Laat de God ons pensa. een nieuwe manier van denken geven. Pablo assim até de último tempo, as escoinan, Lord do brua. Paulus zegt in de Desvia. laatste Ontdaan tijden revisa. zelfs de gekozen zullen palabra misleid revisa. worden. Dat zegt het woord. As escoinan, de Zelfs hopi, de uitgekozen. na cai de não fé. En velen zullen van de geloof palavra vallen. de Deus tabisa. Dat zegt het woord van God. Pa amigo, não cai de nos fé. Om u en ik niet uit geloof vallen. Nós mesmo queda fijar com nos vista. We moeten riba met onze Cristo, ogen riba gericht nos blijven op salvação. Jezus, over onze redding. Se nós estamos desviar. Anders worden we misleid. Amém? Da pensei Pablo está esperta nós. Daarom vermaant Paulus ons. Da pensei de solo palavra e Dus da in één woord, recordar-nos, hij herinnert ons guarda-nos mente. om ons denken te bewaken. Pensa riba cosco tá entregar nos mente, merece honor. Coisa que nós está entregando nos mente na je, que merece honor. Dingen die we aan onze denken geven die eervol zijn. Se coque, nota, Als dit. mita como menciona algo, se coque Ik nota geef maar honra a een voor- Deus, Als dit God niet eert, pone mita pone a bom. ik zet het aan de kant. Você sa kong amita ta? Weten jullie hoe ik was? Was, tá ok. Hoe Se ik me ben? drento caminda. Als ik ergens kom Mita mira que tem cena, se Deus são falso, que en coisa ik zie dat er wierook en valse goden zijn. Anto que tá bende panha, aqui tá En bende, het a mim verkoopt nota kleren. cumpre. Ik koop het niet. Paso duidelijk la mostrami quem eta sirvi. Want Ni mas que duidelijk te heeft sei hij mi laten tingana, zien wie hij mi nota dient. cumpre. Paso tata mi ta honra abo, mi mente ta defex kaba.
abo mita sirvi. Amen. Ik ben Ningún al otro gericht. Dios. Geen andere God. Ore, mani pastora bisa meinta. Zoals pastor Ora bonhabo vanochtend den zei. situação, Als je in bonoti situatie medo, komt, paso je bent niet bosa, bang. ta abo soma sirvi. Want Mi nu desejo alleen nota heb de ik nada verdiend. Ik outro. wens niks anders. Misa conosco da compreender. Misa que me da pedir pensa manemi. Ik vraag je niet om te denken zoals ik. E Maar di hoe pensa denken di ballo che wij? ta recto, Denk justo, wat eervol, honorable. rechtvaardig is. Cosa ta digno. Dingen die Die deugdvol alabanza. zijn van aanbidding. Passou me me ser coisa onde me nenga mi Dios. Omdat ik iets nodig heb, dan laat ik mijn God. Anto si bawa ke tiro boni me stage, passou bawa ke conete, o madre na mira tu recona, mamira En bom als je niet eens nodig hebt en nu heb je alles gezien, Boti assim no status, o turbo sense, o een turbo hele cona, beeld met al die wierook en ik wil het kopen, nee, ik koop het niet. No, pero maro vai a casa bota mara, mi nota mara nada, senhor Nee, mi als ta je thuis honra komt, dan abo, bind mi je nota dat. mishi ke conai. Ik raak deze dingen niet aan. Isa conosco como de pabo, pabo Ik que la weet niet para. wat jullie begrijpen, Bijbel maar die als je weer staan, die armadura, dan moet je pabo que da de para. wapenrusting Gods aantrekken. Se nós pensa assim, tu Als we dat decisão, denken, elke besluit, se nós pensa assim, né, tu als we decisão zo que nós tá denken, toma, elke besluit die we nemen, mister tá bom. zal goed zijn. Corda que diablo vini para mata, horta, destruir. De duivel is gekomen om te vermoorden, vernielen en te Que verdelgen. bem, se nós não botar nos mente na uno, Als we ons denken niet op één richt, nós tá cai. dan vallen wij. Bom, se nós pensa, Als we denken, Cristo tá minha prioridade. Jezus is mijn prioriteit. Tu nos atitude, nos decisiona mestre Al cambia. onze keuzes en besluit moet zo zijn. Ave me inta me que visabo, que Ja. bot in de momente. Vanochtend wil ik u zeggen, wat heb je in je gedachten? Que bot in de momente. Wat heb je in je gedachten? Que cota lo que bota pensa. Wat is wat je denkt? Porta o que sin dames. Misschien nu dat je hier zit. Coi kense da papia. Ze spreken gekke dingen. Que momente tinenge. Wat heeft je gedachten in? Solo que bot mente tinenge. Wat in je gedachten is, dat wordt van jou. Bori parata com momente bota pensa porta ende. Weet je niet dat je in gedachten denkt om iemand te Tá stelen? gewoon eta bij horta. Het is niet zomaar dat iemand berooft. Ela cana mirecos, ela Hey. bina su mente la si. Zag het en dan heeft hij het gedaan. Ti como te queremos ta divorciar. Waarom denk je dat mensen scheiden? Drenda den su mente, te la que hombre que klaar. Hij kwam in zijn gedachten en om die man te verlaten en hij doet het. Te la que moe que klaar. Ik laat deze vrouw en zo. Nos mente ta poderoso. Onze denken is krachtig. Para quieto puntra bom mes. Lo que me tinde mi mente o que ta fe Dios la bin. Sta stil en vraag jezelf af. Lo que Wat me ik da in mijn pensa- gedachten is van God. Lo que me ta pensa tur dia. Wat ik elke dag denk. Puntra bom mes de onde ta bin? Una Vraag manhã. jezelf van waar komt die? Fe Dios, Van God, fe Facebook, van Facebook, fe television, van televisie, fe redu que romasi comi. van de roddelen die Misa de que broer of comas. zuster Bom heeft mes puntra gedaan. bom mes. Fe unda Stel banha. jezelf die vraag. Moene que binha se bichita se kami. Iemand die op visite kwam, Ani ma bisa acaba te binha dan se bichita dan começar fine elke fine keer se. weer komen ze op bezoek en dan beginnen ze stilletjes. Ansi da je kemota. Ansi, aha, si. Oh, mi Kind van wie ben je? Zo. E como a uma predicata tava ne Hoe costa vond je dat die não sim, no? broer Mas é um of tiki zuster- distir tiki baba sinegi. Ja, ze gooien iets in het roet. Pero si bota manemi, Maar als ik ben, mi tapete porta di lanti, mijn voordeur mat, mi te bisa tata. dan zeg ik vader, Quem passa estrepe de mata aqui, wie voor de streep van deze mat overkomt, tá conocebo. kent u? Quem cubim com redache, mi te repreende feija oki. Elke persoon die met roddel komt, die vermaan ik op dit moment. Claro, se não tu não tá determinar inimigo, se tá determinado Als je tu niet dia babo. vastberaden bent, de vijand is elke dag Um vastberaden. tiki so é meste. Een klein beetje heeft hij nodig. Tireri babos Gooi nagi. het op je heen, Bota começar a pensar estranho de boefe, begin trabalho. je al aan vreemd te denken over je werk. Bota começar a andar bem bocas também. Dan komen ze naar je huis.
Bo cortina da costa, boca saponen, que Je é bonita, gordijnen zijn não? mooi. Je man heeft het gezegd, het is niet zo goed. Anto ora boba tingo bij direito outro que homem tingo yudabu. En de volgende keer als de man je moet helpen, Bossa la kami mesa si bossa, Dan você zeg je, coloca, laat me het zelf vai começar a doen. ser a boca safo. dan sluit je je man af. Palavra. Eén woord. Palavra, inimigo Eén de woord. da De vijand verde, zegt- Deus avisa você assim, né? Is het zo dat God zo tegen jullie zeide? Você ainda assim, né? Da Hebben verde, jullie- pastora kennen die avisa mensen? que da verde. Pastoor heeft dat gezegd. Ja, Is você het acabou de waar? verde, tá bem, caba, Nu parede weet de je não. al wat die waar is. Het dá em ter momento. Het verandert je gedachten. Bom que meni Kiko tinde nos mente. Dus wat is er in onze Dat gedachten? Deus a dona nós, God heeft het ons of gegeven. nos mente tinha saque na denge. Of onze gedachte heeft deze dingen. Tata di Vader zei, tira turbo preocupação nang riba che. gooi elke last op hem. No preocupamos o vida pa nada. Maak u geen zorgen voor niks. Dentro circunstância treze nos peticiona seca quem? In elke omstandigheid breng Seca Berta onze nos vizinha. dingen aan hem of Bertha. Seca bo mama quando baby Bij seca je e boca sata moeder assim. zeggen wat je man doet. Seca Deus botin ko Bij tira God nang. moet je ze werpen. Deus di wa que para na den cielo. God zegt, zie de vogels in de hemel. Na nota bisti, na nota sinatami mes ku Ze tabai muri kleden zich mes. niet. Zelf gaan Flora ze ku ta dood. marchita mes. Rozen en bloemen die verwelken. Mita bisti na bonita sina. Ik kleed ze zo mooi aan. Quanto mais Hoeveel abo. te meer u. E quando nós tingo ia nos mente com Deze dingen moeten we onze gedachten mee vullen. Cada vez que eu começo cos bisa Elke mes. keer als je iets wil doen, zeg tegen jezelf. Se me vai buscar o reino de Deus, se me busca Deus sua vontade, Als se ik me de busca koninkrijk se lo van que God é zoek que, en doe wat hij wil, ante coi me gusta, e di mi tadunabo turcos acerca, dan mi zegt hij, ik dushi geef bono je ti mesteni dat di, nog bovenop. bono ti mesteni cansa bo curva bij conta aberta. Je moet niet eens naar Bertha gaan met praatjes. Busca Deus su Zoek cos para busca para si Gods vontade, dingen busca en zijn su wil. reino. Zoek zijn koninkrijk. E dia tá bindi, mi tanabe acerca, tuma ducha, sa que tá bo você tuma. En dan geeft hij je dit nog erbij. Te conecta bisa nós, e Dat na nos zegt hij mente ons. kunang. Vul ons gedachten ermee. E di nós e nós sa En hij zei, we weten cultura costa contribuir na bem-estar, pessoal que tá yamai, tá bus, estima Deus, que bem se nós tá dat estima alles Deus, ten goede não? komt voor degene die God Ni lief mais que hebben. Kiko Kubini, Wat er ook e komt, tá contribuir para het mostrar quem me Deus Komt ten está. goede om te zetten wie mijn God is. Laten we doen a Deus forte aplauso, Laten verdade? we God een klapoffer Tata vou geven. merecer. Nós está u dando verdient aplauso het. para sua We tata, geven para u een dona nós klapoffer, tudo o qual want que u nós heeft ons temos. alles gegeven die we Nós nodig está dando hebben. glória, We geven u Senhor. glorie. Nós está dando We glória, geven u Senhor. glorie, Heer. Nós está dando We geven glória. u glorie. Tata vou merecer. Heer, u verdient het. Hoop tempo nós aguardo ganhar acabar. Heel veel tijd zijn we misleid. Ela que nos mente, usa nos mente que Hij Deus está gebruikt onze bloquear. gedachten en die is geblokkeerd. Sendo que Deus está bisabo tira preocupação com botir riba mim. Terwijl God zegt, gooi je zorgen op hem. E de nós por enfrentar turcos. We kunnen alles Para meio de zoom, que está dando nos força. We kunnen alles geven aan degene die ons kracht geeft. Deus está dando nos autoridade. God heeft ons autoriteit gegeven. Foi a hora que ela traz promende, não? Toen hij de eerste mens Depois cada vez que ela se schiep, papia de família, toen hij spreekt over families, ela bisa vai, zei hij ga, llena mundo, vermenigvuldig. governar hasta riba bestia, que Regeer met over autoridade ela dona nos. Hij gaf ons autoriteit. E de me tá com você até na fim do mundo. Hij zei, ik zal met jullie zijn tot de einde der aarde. A nome madrina vai lagar, me talvez me tá triste assim que sim. En mijn peetante is
liet me achter en zo ben ik. E di mi ta kubo tena fi Hij mundo. zei, ik ben met jou tot het einde der wereld. Mi freia bij la gami ta besem ta se que mira loco. Mijn verloofde die liet me No, achter. con Ik tu was bijna respect. gek geworden. Mi tambe passa de conai. Ik ben ook in die dingen geraakt. Pero ti ora wat bisa no tata danki. Maar dan zeg je, vader, dank Danki u. kun na Dank bai. u dat ik ben weggegaan. Danki kun na bai. Wa ainda bota Dank u dat ze yora. weg zijn Dank u gegaan. Dios kun na Dank bai. u dat ze weg zijn gegaan. Mente brua. Verwarde gedachten. Di compa so fe Waarom? chiquito. Want van kleins af, Mi mayor nan mi welan to ishonga cria mi ouders, mama. degene die mijn moeder heeft Tata un opgevoed, judío. die was een Jood. Nanta gusten de preto. Die hielden niet van Awo nanta zwarte. hinke cos de boca Dus bes. dan zetten ze dat in je hoofd. Antore di mens bota lanta formai. Di no la que En dan mundo word je formabo. gevormd. Hij zegt, laat de wereld je niet vormen. Pero orbo not in Cristo te sei Maar tanta als je forma Jezus nos. niet hebt, zo vormen ze ons. Awo de mistineja. En dan ga je naar mistinetje. Bota blota busca. Misa que Je bota zoekt, je busca. zoekt. Ik weet niet wat je zoekt. Danke Dios na Dank u, bai. Heer. Ze zijn weggegaan. Dios di mi ta cubo. God zegt, ik ben met jou. Bimpa mi mostraba un cos Kom, necheki. laat ik je zien iets Nunca me moois. dá saco ora bo abibo o Deus mostra me abibo ora ma abião com Ik wist nooit dat als je- ora ma mire chão preta que me danke Deus Prijs God, dank u, Heer. é lo que Deus nabo no é Wat lo que God Deus je nabo geeft, tá dalbo coração no die cambia em termo Geef vida je een you klap in je hart en verandert heel je leven. como que tá no outro caminho En inteiro dat je ora me que nergens- cana que chão que sou Overal wil ik met hem wandelen. passou coco bom esse que Deus sei não tá mami eu que coi louco que o diabo apresentava eu Want wat je van God hebt is beter dan Gewoon- wat de duivel je heeft tá gegeven. com nós tá pura. We waren te gehaast. Maar neem die kusumama um dia, Mare, no? Zoals ik Ora haar moeder mandasse, heeft gezegd. que ela nasce, você Toen ik diz que geboren não was. nós pai em casamento, puxame dentro do man, laga nos casa. Ja, het was beter dat we gelijk in elkaars armen hebben gezet. Lo mas capa. Dan was ik klaar. Deus tem coisas para nós, que nós menta God forma. heeft dingen voor ons dat we zelf niet verwachten. A mim tem que contar você, mas eu me boca da quieto, você. Ik moet je dat Lo que Dios vertellen, hace, want ik dat zo kan waar. niet stil blijven. Se nós queda quieto, Want als we niet vertellen, também é coisa, me logra nada, no, alsof je iets Cristo hebt de mim, bereikt. logra tu Maar coisa. Christus in mij heeft Nos alles logra bereikt. nada, no We Dios hebben door in niks ons. bereikt. God door ons. Bom, que mendi, station bij, Als die persoon weg is gegaan, laga bij. laat hem gaan. Ando senta querer em Cristo pilhou. En als hij niet in Jezus gelooft, nog erger. Ticou? Passou Deus de imitar como você na fim do mundo. Want God zei, ik zal tot het einde der wereld met je zijn. Minha mama nunca mira arriba, mim não é mira lá que vai. Cristo de imitar como ora mami, tata, abandonado, Als moeder imitar en como. moeder je verlaten, ik ben met jou. Pedia da chiquinha, o homem casado Toen desse ik daí jong ora. is en Pedia mijn me da man die chiquinha lá do helpt. nami na ende, mucha Toen lá ik que mama jong ben, vai. heeft hij me weggegeven. Laat het gaan. Laga nos começa fix nos bis da riba Cristo. Laten we gericht zijn op Jezus. Cristo tá buscando gente, Jezus is zoeken naar mensen cutabisa, die zeggen, tata, Vader, mita klaba vai ku. ik ben klaar om met u mee te gaan. Mita stap de salife de boto aqui. Ik stap uit die Mita boot. salife mi condition. Ik stap op mijn Mita pone mi conditie. mente pa Ik vai zet mijn kubo. gedachten om met jou te gaan. Bom, então mita sera também. En ik sluit hiermee af. Pisa bom mensa we, mita Zeg kla. tegen jezelf, ik ben klaar. Mita klapa salife de Ik ben boto. klaar om uit die boot te stappen. Salife de boto pa Uit seguir die boot te Cristo. stappen om Jezus te volgen. Mita kla. Ik ben er klaar voor. Deus di God zei, es un kuno laga mama, degene die Tata. vader en moeder achterlaat, terra, land. landen, Nota digno di me. die is niet waardig Que bij sei te- que men. Conosco trata nos mama na malo. dat we onze ouders slecht moeten Pero se behandelen. momento tá de fix, Maar als je gedachte niet gericht is, vamos seguir Cristo, não. kan je Jezus niet volgen. Está hora de desfiar. Dan word je misleid. Deus está buscando homem e mulher, não. God zoekt mannen en vrouwen. Mulher com mente, homem com mente Vrouwen en determinada. mannen met gedachten vastberaden.
Ami e mi casa lo sirvi Ik Dios. en mijn huis zullen de Heere dienen. Mente determinada. Gedachten vastberaden. Ami também cana caminho de Ik Deus. ga wandelen op de wegen van Ami não God. tem vergüenza de evangelho. Ik schaam me het evangelie niet. Ami não tem vergüenza de estar um de Deus. Ik schaam me niet om een kind van God te zijn. Ami não tem vergüenza de dizer não. Ik schaam me niet om nee te zeggen. Me bisa sim a Cristo. Ik zeg ja aan Jezus.